Op het Ljouwerter Zeilaan misleren juist het jongen van het Koningslied. Doel wie om in het hele land om 11/8 het Koningslied te zongen. Toch een precies later, wie het lied al enkele maanden dwaande, doet het op de schermen in Ljouwert verschijnen. Het slagen de 800 aanwezigen doen net meer om de triet op te pakken. 6 F-16-piloten van de vliegbasis Ljouwert hebben juist met collega's van de basis in Volkel een saneemde fly-by-actie uitgevoerd op het Amsterdamse IJ. Die maken onderdeel uit van de Koningsveert. Bij reekpotten waard een eerbetoon aan koning Willem-Alexander en koningin Maxima. Natuurmonumenten op Schiermonnikoog is benauwd voor oerlijst door gaswinning op het eiland en de onlist van een groot wienmoenenpark. De gaswinning zal zwaartje voor Boeim-Delgong en bij het wienmoenenpark wordt een helikopterhaven online. Natuurmonumenten denkt dat het haast oer is met de rest op het watereiland. June vannacht bewolking en temperaturen tussen de 3 en 4 graden. Monodij een soort zinnen en droeg waar. Het wordt een gratis 15 en er stiert een matige, vrij krachtige noordestenwind.